Nou, we hebben heel veel onderwerpen besproken en zoals dat altijd hoort bij dit soort gesprekken doen we niet al te veel uitspraken over de gesprekken die de minister-president en ik voeren in de Kamer. Maar waar we natuurlijk naar kijken is het belang van Aruba en wat er in de regio gebeurt. Dus vanzelfsprekend zijn dit soort onderwerpen van gesprek. Waar we ook de samenwerking zoeken om uiteindelijk de goede dingen te doen. Nou ja, de belangen voor ons koninkrijk zijn groot. Venezuela is onze grootste buur. Dus dat betekent dat vanzelfsprekend we die situatie nauwgezet volgen. Ik ben ook zelf in contact met mijn Venezolaanse collega's. Wij volgen dat nauwkeurig. Gezien ook inderdaad de grote belangen die we in ons koninkrijk hebben met de relatie met Venezuela. Er is op alle uitdagingen, maar zeker ook alle kansen die er op de eilanden zijn, is er volop aandacht. Dus daar valt dit ook onder. Ja, die hebben we tot ons genomen. Daar hebben we inderdaad over gesproken. Maar ik kan nog niet veel verdere uitspraken doen over volgstappen. Maar iedere kans die gezien wordt op de eilanden, ook op Aruba, die verwelkomen we. Ja, om te beginnen hebben wij ook richting de minister van Buitenlandse Zaken onze waardering geuit voor de belangstelling en ook de betrokkenheid van het Koninkrijk in die moeilijke dagen. We hebben echt ook heel duidelijk aangevoeld dat het Koninkrijk één Koninkrijk was en dat de zorgen van Aruba en de andere eilanden ook hier zorgen waren. En dat men veel inspanning heeft gedaan om ons als eilanden buiten het problematiek te houden. En hebben we de minister ook daarvoor bedankt. En we hebben ook beklemtoond dat het een moeilijk moment was, maar het was ook een moment dat voor iedereen wel heel duidelijk is geworden hoe belangrijk het Koninkrijk is en hoe belangrijk het ook voor onze eilanden is dat wij hebben gekozen om binnen deze constellatie, ook met de inbedding van de verschillende bevoegdheden, waar buitenlandse zaken een koninkrijksaangelegenheid is, waar het Koninkrijk zich ook verantwoordelijk voor voelt. Dat was heel duidelijk op dat moment. Soms is het meer theoretisch, lijkt het in de statuut zo geregeld, maar er zijn momenten waar het op de proef wordt gesteld. En dat was zeker op dat moment. En we hebben verschillende andere onderwerpen van kansen besproken. Kansen met betrekking tot de MOU's die we ook hebben gesloten met de partijen zoals KLM en Schiphol voor de pre-clearance, maar ook met Wageningen. En de minister had veel belangstelling daarvoor. En hopelijk waar het past ook binnen het Nederlandse beleid dat wij daarvoor steun zullen krijgen. Want de minister-president die is al geweest, die is onlangs geweest. Ja, nou, dus we proberen ook zeg maar met het kabinet, de wereld is groot, ons koninkrijk is zelfs ook groot, dus we zoeken naar wat zijn de beste momenten. Maar ik denk dat het een prachtig signaal, het was ook echt een prachtig bezoek van onze minister-president. Ja. En daar ben ik ook heel blij mee. Ja, en wij waren ook bijzonder blij dat wij in een korte tijd zoveel koninkrijksmomenten hebben gehad. Op 18 maart bezoek van de koning en daarna ook met de staatssecretaris van de Burg en daarna de premier zelf. En die echt met veel betrokkenheid, maar ook met veel passie kijkt naar de mogelijkheden wat er bestaat in de samenwerking, ook op de strategische aanpak van win-win mogelijkheden. Dus we zijn bijzonder blij met ook de reacties hier in Nederland voor ideeën van Aruba om het Koninkrijk in te vullen op een manier dat het een nieuwe meerwaarde krijgt. En dat voelen we dat ook nodig is voor deze tijd. Dat er een nieuwe reason why komt voor het Koninkrijk. Niet alleen een erfenis van het verleden, maar er ook een strategische waarde is in wat wij voor elkaar kunnen betekenen. En de MOU's die we net hebben getekend passen helemaal in die visie.